Het telecommunicatiebedrijf Telesuur streeft ernaar een bijdrage te leveren aan de gezondheidssector in Suriname. In dat kader vond vandaag de eerste overhandiging plaats van 25.000 Amerikaanse dollar aan het Slans Hospitaal. Hiermee geeft het bedrijf de aftrap van zijn Telesuur Saves Life project. Een initiatief gericht op het verbeteren van de gezondheidszorg in ons land. Waarnemend directeur Dorek Ramlakan benadrukt dat het voor het bedrijf een prioriteit is om te helpen bijdragen aan de uitdagingen binnen de gezondheidssector. Vooruitzicht is dat we eind van de maand ook een donatie doen richting de Academisch Ziekenhuis. En voor volgend jaar zullen we een langdurig programma hebben waarbij we een bepaald bedrag zullen allokeren hiervoor vanuit Telesuur. Om Telesuur Saves Lives campagne te voeren, maar ook geldenfondsen te genereren en te doneren naar de ziekenhuizen toe. Dat wij als Telesuur staan om de mens, eigenlijk de mens, voor de mens te zorgen. We willen de mensen, onze populatie, onze bevolking helpen met wat de sector is nu, maar ook onze dienstverlening gaan verbeteren. We hebben de klachten gehoord, we werken aan verbetering en met die verbeteringen zal de dienstverlening sowieso verbeteren. Directeur van Slans Hospitaal, Dayasankar Matura, beschouwt deze schenking als een waardevolle bijdrage aan het ziekenhuis. In het licht van de crisis in de gezondheidszorg waardeert Matura de steun vanuit de private sector. Ja, als je niet betaalt, wordt er ook niet besteld. Als je niet wordt besteld, wordt er niet geleverd. Dus als je zegt, hey, stop geld in de aankoop van geneesmiddelen, zijn we super blij. Je verwacht niet 1, 2, 3 dat uit het bedrijfsleven plotseling zo'n bedrag ter beschikking wordt gesteld. We hebben ervaring dat meestal mensen zeggen, hey, maar het is toch een overheid, ga naar de overheid, het is een overheidsverantwoordelijkheid. Maar ik zeg nog altijd, de zorg is eigenlijk een joint responsibility van de private en de publieke sector. In de komende periode zal het bedrijf zich verder richten op de gezondheidssector en onderwijs. Morgen meer hierover in het journaal.